het ouderwetse, het niet moderne. Moderne is toch helemaal niks voor mij. Ik ben 150 jaar ben ik te laat geboren. Ja, serieus. Wat heb ik met western? Eigenlijk alles. Het is een geweldige levensstijl. Dus ja, dit is een hele mooie manier van leven is dat. Wat jouwt het daar? Ja, wat geeft geluk. Vier, 5 keer per jaar hebben we van die westernweekenden. Dan komen er allemaal van die idioten zoals mij. En dan allemaal cowboys en indianen. En dan hebben we gezellige feesten onder het mom van een schietwedstrijd. En dan gaan we daar gewoon heerlijk gezellig een heel weekend zitten en genieten. En iedereen loopt in de cowboystijl. En kijk, ik loop nou gewoon in mijn dagelijkse kloffie. Maar ik kan ook helemaal in de western kloffie kan ik lopen met bretels en speciale kleding. Alleen gewoon holsters om. En, Ja joh, dus het gaat wel 4. Het gaat heel ver, ja. Het gaat heel ver. Dus dit is echt een hele manier van leven. Echt een levensstijl is dat. Zo van, ja, doe maar gewoon, dan doe je gek genoeg. Nou ja, goed, ik doe nog gek en dat is voor mij gewoon. Deze camp. Ik heb toevallig het laatst uitgerekend. Ben ik 14 jaar. Door een kameraad. Dan ga ik een stukje levensverhaal vertellen. Ik heb 2 burn-outs gehad. En terwijl ik nog in mijn eerste burn-out zat, mijn kameraad die had hier had een caravan. Gewoon een staakcaravan, zoals die caravan die hier tegenover staat. En hij deed er niks meer mee. Hij kwam er niet meer. En hij zei, Boudewijn, je hebt een plekje nodig om rust te vinden. Dus ga er maar heen. Nou, daar heb ik deze caravan gekregen en daar ben ik, die ben ik gewoon lekker voor mezelf gaan inrichten. En hier ben ik mijn eerste burn-out echt te boven gekomen. Ja, zo werkt het gewoon. Ik heb deze caravan gewoon letterlijk gekregen van een kameraad van mij. Want ik had er nog nooit van gehoord. Ik had vroeger ook zoiets van kamperen, dat is toch helemaal niks voor mij, weet je wel. Maar ja, goed, dan zit je hier en het is eigenlijk geen kamperen wat je doet. Het is gewoon wonen wat je hier doet. Ja, ik heb natuurlijk gewoon thuis en ik ben aan het werk. Maar om tot rust te komen, dan kom ik hier. Wat gebeurt er als je een burn-out hebt? Ja, dat is wel een dingetje. Je wordt depressief, je ziet het leven niet zitten, je hebt nergens zin in, je kan je nergens toe zetten. Het is, ja, niet leuk, laat ik het zo zeggen. Het zijn geen leuke periodes in mijn leven geweest. Kort lontje, heel kort lontje. En nou, dat wil ik niet. Het is natuurlijk een proces, hè? Dat duurt jaren. Hè? Een burn-out bouw je ook in jaren op. En ja, dat kost ook jaren om er weer vanaf te komen. Dus het heeft tijd nodig. En dat kan je de tijd kan je dan het beste spenderen op een plek waar je het naar je zin hebt en waar het leuk is. Dus hier heb ik heel veel gezeten. Ik ben chauffeur van beroep. Als mijn baas zegt je kan morgen met pensioen, dan zeg ik waar kan ik tekenen. Echt. En ja, ik heb natuurlijk mijn leven hard gewerkt, veel gewerkt, heel veel gewerkt. 80 uur was een rustige week. Ik werk nu 4 dagen in de week, ik maak nog steeds 50, 60 uur in 4 dagen. Dus dat gaat helemaal nergens over. Ik ben zoals ze in Friesland zeggen een westeling. Ik ben in 1991 ben ik van het westen ben ik verhuisd naar Friesland. En nou, daar heb ik met mijn eerste vrouw heb ik daar een tijd gezeten. Dat zijn we uit elkaar gegaan. En nou, toen ben ik met mijn tweede vrouw hebben we een huis gekocht in Holwert. En daar zit ik dus nog steeds. Dus ik woon al langer in Friesland dan ik in Holland woonde. Mijn vrouw komt af en toe ook. Als het goed is komt ze vanavond weer.
Dus nee, die komt af en toe niet zo vaak hoor, want dit is wel mijn plek. Mijn vrouw vindt western leuk, maar zoals dit hoeft van haar ook niet.